2018 is het Europese jaar van het cultureel erfgoed. En Ljouwert Friesland is culturele haatstad. Om aandacht te vragen voor het religieus cultureel erfgoed is een campagne hier uiteenzetten. Een delegatie van de Europese organisatie Future for Religious Heritage is hier te gast bij de stichting Oude Frieske Tjerken. Ze bezoeken onder andere de tjerken van Jorwert en Hegebeintem. Zij vinden dit een Lietse tjerken hier in Jorwert, wils dat wij nog wel volle Lietsere tjerkjes kennen. Maar zij wil heel graag weten hoe wij als Oude Frieske Tjerken het tjerken oernemen, hoe dat proces gaat en waarom wij dat behouden willen met z'n allen voor de toekomst. In heel Europa willen persoonlijke verhalen samelen die te krijgen hebben met tjerken, dus ik in Friesland. De Oude Frieske Tjerken heeft een soort van mailbox geopend en campagne, zodat ook de mensen in Friesland bij kunnen dragen. En dan zal Oude Frieske Tjerken zorgen dat dat ons weer bereikt in Brussel. En zo worden die dan ook meegenomen naar Parijs. En ook op de website van Average is een speciale pagina dedicated, zeg maar, over dit onderwerp, waar je het kunt volgen en waar ook een aantal van die brieven steeds te zien zijn en de bijdrage van mensen. De instuurders kunnen naar de website van FRH of van Oude Frieske Tjerken. In oktober is in Parijs de presentatie.